gaan we proberen de treble te winnen met Manchester City. Maar er zit iets achter. Voor elk potje dat we verliezen, moeten we een speler hun contract beëindigen. Beeld je gewoon even in dat we een cupwedstrijd verliezen en we Haaland kwijtraken. Ik ga dan echt huilen, denk ik. Maar als er één ploeg is die deze bizarre challenge kan halen, dan is dat wel Manchester City. Het eerste potje dat we spelen en we verliezen meteen. Ik heb het hele Manchester City elftal op dit wiel geplaatst en laten we kijken welke speler als eerste weg moet. Alsjeblieft, wees niet Haaland. Het is daar echt veel te vroeg voor. Manuel Akanji. Oké, dat is niet zo slecht. Ik ben gewoon blij dat het niet iemand als Haaland of De Bruyne is. Maar hoe meer wedstrijden we verliezen, hoe groter de kans is dat het wel De Bruyne of Haaland is. Eén ding wat we wel mogen doen in deze challenge is tijdens de transferperiode spelers binnenhalen. Maar we hebben natuurlijk maar een bepaald budget. En gelukkig zijn we Manchester City, dus ja, we hebben redelijk wat. Het ding is wel, het mag alleen in de transferperiode. Dus als wij in oktober of november wedstrijden gaan verliezen, dan kan het nog wel weer spannend worden. Oké, het plan is om wat meer diepte te hebben in de selectie. En ik weet dat we Guardiola hebben, maar ik denk dat we gewoon een betere centerback moeten halen om Akanji te kunnen vervangen. En de eerste speler die we binnenhalen is Mats Hummels voor 20 miljoen. Ik denk dat we niet te gek moeten gaan en gewoon veel diepte moeten halen in plaats van grote spelers. Verder denk ik dat we een nieuwe linksachter nodig hebben, want ook al vind ik Ake heel erg goed, als hij wegvalt, dan hebben we wel een probleem, want dan moeten we daar letterlijk Gomez spelen. Dus ik heb twee opties, Alejandro, Grimaldo of Angelino. En uiteindelijk besluit ik de goedkopere optie Angelino binnen te halen voor 39 miljoen. En nadat Angelino binnen was gekomen, voelde ik me een stuk zelfverzekerder over deze challenge. We hebben goede diepte in ons team, vooral in de verdediging. Ik denk wat we nu nog nodig hebben is een betere linksbuiten dan Jack Grealish, aangezien we ook niet echt iets als backup hebben. En weet je, na het bekijken van mijn opties, denk ik dat Yannick Carrasco de juiste man voor ons is. En dus halen we ook Yannick Carrasco binnen voor 45 miljoen. En met het tekenen van Carrasco heb ik echt mijn best gedaan om het volledige team ook backups te geven. Want stel je voor dat we wedstrijden verliezen, dan hebben we nu in ieder geval genoeg spelers. Oké, en we beginnen aan het Premier League seizoen. Nottingham Forest, winnen we 2-1. Goed begin, Aston Villa thuis. We spelen gelijk, dat is niet erg. De kraker tegen Arsenal, ook gelijk. Oké, we hoeven in ieder geval geen spelers te discarden. De transferperiode is in ieder geval voorbij. We hebben alle wedstrijden tot en toe niet verloren. Als wij nu een wedstrijd verliezen, dan is er gewoon geen mogelijkheid voor de aankomende 4 maanden om een nieuwe speler binnen te halen. Maar nu wordt de druk opgevoerd, want als we nu verliezen, dan kunnen we dus geen spelers meer bijkopen. We winnen van Newcastle. We winnen van Atletico. Kom op, tegen Chelsea. We winnen ook voor Chelsea. De beker ook. Volgens mij gaan we onverslaan deze maand door. En we hebben deze maand gewoon niet verloren. Laten we eens kijken naar de Champions League. We hebben in ieder geval geen hele lastige groep. Maar Atletico zou nog wel eens voor gevaar kunnen zorgen. Thuis tegen Liverpool en de vorige keer tegen Liverpool ging niet zo goed. Maar ik heb er nu volle vertrouwen in. Kom op, City. En we winnen 2-1. En gelijk erachteraan is het tijd voor de Champions League. Van SC Braga. Daar zouden we toch niet van moeten verliezen, zou je zeggen. We spelen gelijk? Gelijk vind ik niet erg, maar 2 dagen later hebben we een wedstrijd tegen Manchester United. En dat is een pittige, want ons team is niet helemaal fit. Maar goed, ze spelen met Maguire in de basis. Wat is het ergste wat kan gebeuren? Kom op, United. Dat dacht ik al. En verder wonnen we elke wedstrijd in oktober. Maar de eerstvolgende grote wedstrijd was tegen Atletico. Oké, dit is de wedstrijd waar ik me zorgen om maak. Kom op, jongens. Jullie moeten allemaal in topvorm zijn. En dan kunnen we deze makkelijk winnen tegen Atletico. En we verliezen 4-1. En een 4-1 verlies betekent dat we moeten draaien aan het wiel. Welke speler gaat er weg? Het is niet De Bruyne, toch? Oh, het is Rodri. Een van de hoogste spelers uit ons team, maar het had veel erger kunnen zijn. Hij wordt in ieder geval vervangen door Calvin Phillips. Maar ja, als we meer wedstrijden gaan verliezen en meer middenvelders verliezen, dan hebben we wel een groot probleem. Gelukkig winnen we de aantal volgende wedstrijden zonder te verliezen. En leek december een hele makkelijke maand. Oh, we verliezen van Everton. Hoe kan dit team verliezen van Everton? Everton dat vorig jaar nog maar net in de Premier League bleef. Goed, we moeten weer draaien aan het rad en we moeten gewoon zorgen dat het geen middenvelders zijn. En alsjeblieft, niet halen. Ook niet Ederson. Het is Ederson. En dat betekent dat we onze keeper moeten ontslaan. En met Ortega en goal denk ik niet dat wij een treble kunnen winnen. Het is in ieder geval bijna januari. We moeten nog tegen Sheffield. Die winnen we op penalties. We verliezen van Fulham. We verliezen van Fulham. Jongens, we zijn echt down bad. Calvin Phillips is ook nog eens geblesseerd. Nou, dat betekent dat we weer gaan draaien aan dit wiel. En ons team wordt wel heel leeg op deze manier. En het is Mats Hummels. Weet je, ik heb John Stones ook gewoon nog op de bank zitten. Laten we hem een kans geven. En dan is dit de laatste wedstrijd voor januari. En die
winnen we gelukkig wel. Maar ik denk dat dit de zwaarste aantal maanden uit het leven van Manchester City waren. We zijn in ieder geval in januari aangekomen en we hebben nog maar 180 miljoen. En we moeten dit geld slim gebruiken. En het eerste wat we moeten halen is een nieuwe keeper. Ik denk dat dit de move is. Manuel Neuer, 2 miljoen voor een 89 keeper. Dat is toch geen geld? En dus halen we Manuel Neuer ook naar Manchester City. Dus nu de keeper geregeld is, moeten we ons gaan focussen op een verdedigende middenvelder. En helemaal omdat Calvin Phillips de aankomende 3 weken nog niet fit is. Ik heb 3 opties hier en ik denk dat ik voor Busquets ga, omdat hij voor 1 seizoen heus nog wel meegaat en maar 14 miljoen kost. En dus halen we ook Sergio Busquets naar Manchester. We hebben nog 150 miljoen en we kunnen het beter nu uitgeven, want anders krijgen we nooit meer die kans. En het enige wat ik nog mis is een goede tweede rechtsachter optie en misschien nog een extra middenvelder. Dus waarom halen we niet iemand die het allebei kan? Joshua Kimmich voor 120 miljoen naar Manchester City. En met Kimmich in ons team heb ik alle vertrouwen erop dat dit goed gaat komen. En de eerste wedstrijd is de EFL Cup tegen Spurs. En die spelen we gelijk. Maar we raken De Bruyne kwijt voor 4 weken. Die is heel zuur. Nu missen we gewoon onze beste speler. En ook Calvin Phillips. We hebben geen middenvelders meer over. Cole Palmer zit nu op de bank. Het is nog januari. Ik heb 26 miljoen. Kunnen we een speler halen voor dat budget? Ik denk dat ik het weet. We halen namelijk voor 14 miljoen Ivan Rakitic. En Rakitic is hier puur om de bank warm te houden. Dat is eigenlijk de enige reden waarom hij hier is. En verder stroomden we heel soepel door januari. Totdat ineens Sheffield verliezen we. Nee. En dat betekent dat we weer een speler zijn contract moeten beëindigen. Niet Walker. Oh, het is Walker. Oké, weet je, het had erger kunnen zijn. Hier hebben we op voorbereid. Kimmich kan namelijk ook op... Mag ik Kimmich? Op rechtsachter. En dan hebben we Sergio Busquets die zijn plek in kan nemen. En dan is het tijd voor Kyle Walker om te vertrekken. En ook Calvin Phillips en Kevin De Bruyne zijn terug. Dus die kunnen we gelijk in ons team zetten. En dan is de transferperiode officieel voorbij. En kunnen wij geen transfers meer maken. En is dit dus onze team voor de rest van het seizoen. Maar begin februari was ons eerste obstakel. Een thuiswedstrijd tegen Chelsea. Die moeten we kunnen winnen. Kom op jongens. Kom op. 2-0. En februari was een lastige maand. Want de wedstrijd daarna is een Champions League wedstrijd in de laatste 16 tegen RB Leipzig. Ah, die moeten we wel kunnen winnen. Kom op jongens. 2-1. Oh ja, en we moesten nog 2 keer tegen West Ham. Nou, die hebben we allebei gewonnen natuurlijk. De return tegen RB Leipzig winnen we ook. Maar vliegen we zo voorbij tot Everton komt. Daar spelen we gelijk tegen. Maar dat betekent dat er nog niks aan de hand is. Ons team is ook lekker aan het groeien. Maar nu komt misschien wel de belangrijkste periode van het jaar. Opkomende maanden is er namelijk heel veel Champions League voetbal. Deze wedstrijd tegen Atletico bijvoorbeeld. Kom op, verliezen we. En zo worden de wedstrijden steeds moeilijker. En nu moeten wij dus het contract van Bernardo Silva beëindigen. Die is pittig, want Silva is 88 algemeen. Misschien wel een van onze beste spelers. Het spijt me, Silva. Het spijt me. Gelukkig hadden we ons middenveld goed versterkt. En kan Kovacic daar plaatsnemen. Maar daarna was de returnwedstrijd tegen Atletico. En die moeten we zien te winnen om door te gaan in de Champions League. We winnen op penalties. En dat betekent dat we doorgaan naar de halve finale. Ook staan we eerst in de Premier League. En we doen mee in de halve finale van de FA Cup. Dus het is allemaal nog mogelijk. Maar het wordt ons niet makkelijk gemaakt, want de wedstrijd erna is tegen Arsenal. Oké, kom op City. Gelijk. Ik neem een gelijkspel. Jongens, wat gebeurt hier? Letterlijk 3 dagen later moeten we de halve finale spelen tegen Manchester United. En dan weer 2 dagen later spelen we weer tegen Inter Milan in de Champions League. In ieder geval de halve finale van de FA Cup winnen we 2-1. En het is tijd voor de Champions League, maar mijn hele team is verrot. Het is echt... Wat gebeurt hier? Dus we gaan wat wisselen. Guardiol is ook al 84 ondertussen. Dus die kunnen we erin zetten. Ook Calvin Phillips. Busquets is kapot. Ik hoop dat het genoeg is voor de halve finale tegen Inter. Kom op City. We winnen 1-0. En het wordt nog spannend. Want we lopen maar 2 punten voor op Arsenal. De tweede wedstrijd tegen Inter. En De Bruyne heeft rood. Dus Rakitic. Doe je ding. Ik hoop dat we hem kunnen winnen. Kom op. Gelijkspel is ook prima. We winnen hem. En dat betekent dat wij doorgaan naar de finale tegen of Real Madrid of Benfica. Maar voordat we die gaan spelen, hebben we nog een aantal wedstrijden. We winnen van Fulham. We spelen gelijk tegen Liverpool. En letterlijk 2 dagen later is de finale van de FA Cup. Ook tegen Liverpool. Het team is niet helemaal fit. Ik maak me wel een beetje zorgen. Maar we moeten hem toch kunnen winnen. De finale van de FA Cup. En we winnen hem 2-1. Angelino trekt nog even aan de handrem. En dat is beker nummer 1 van de 3 bekers die we moeten halen. Ons volgende doel is de Premier League. We moeten eerst tegen Bournemouth. En we winnen 3-1. Manchester United. Spelen we gelijk. Betekent dat dat we hem hebben? Hebben we de Premier League gewonnen? Volgens mij wel. We hebben hem gewonnen. En dat betekent dat er nog maar 1 ding te doen staat. Dit is de allerlaatste speelronde.
Dus laten we deze Champions League gaan winnen. We hebben hard gewerkt om in deze finale te komen met deze gekke, bizarre regels. Maar kunnen we het winnen? En we doen het! We winnen de Champions League! Manchester City wint gewoon een treble met deze bizarre regels. En dit is een team wat overblijft. Het is gewoon bizar eigenlijk. Dit laat alleen maar zien hoe goed Manchester City daadwerkelijk is. We zijn onze keeper verloren. We zijn Bernardo Silva verloren. In totaal hebben we maar 3 wedstrijden verloren in de Premier League en 2 in de Champions League. En als je deze video leuk vond, dan weet ik zeker dat je deze video ook leuk vindt.